Actrice Julia Akkermans uit Teuven in Belgisch Limburg. Vanaf deze maand is ze te zien in de nieuwe serie De Faculteit. En ook is ze bezig met een aantal andere projecten. Ze bereidt zich voor op een film waarin ze een Française speelt. En dat doet ze hier in Parijs. Ze nam ons een middagje mee op sleeptouw. Nou, we zijn nu in de school waar ik Franse les heb. Ik heb hier iedere ochtend van 10 tot 1 les. Het is wel grappig, want het heeft eigenlijk iets heel ontspannen om gewoon weer les te hebben. Ik ga in februari beginnen met opnames voor een nieuwe film. En mijn karakter is Française. Dus haar moedertaal is Frans. En dit karakter is vanuit Frankrijk naar Nederland verhuisd. Dus ik spreek gedeeltelijk Frans en gedeeltelijk Nederlands met een Frans accent. Dus dat wordt heel spannend. Maar ja, om me extra voor te bereiden en om echt zo de taal in je vezels te krijgen, weet je wel, dat het gewoon echt super vloeiend is en helemaal van jezelf. Daarom ben ik hier 2 weken om even echt de puntjes op de i te zetten, zeg maar. Ja. En voel je dat het ook effect heeft, dat het lukt? Ja, totaal, want het helpt zo erg om echt hier te zijn en echt in Parijs te zijn. En ik merk dat mijn oren echt de hele tijd openstaan om alles op te pikken. Hoe alles precies klinkt, weet je wel. Ik probeer ook de Franse krant te lezen, het Franse journaal te kijken. Weet je wel, dat als je er de hele tijd mee omringd bent, dan blijven die klanken nog meer bij je of zo. Ja, en dan merk ik wel dat het praten steeds makkelijker en vloeiender gaat. Ik probeer me wel altijd zo goed mogelijk voor te bereiden, maar iedere rol vereist eigenlijk iets anders. Dus bijvoorbeeld voor de rol die ik speelde in De Faculteit, daar speelde ik een advocate. En daar heb ik me toen wel echt verdiept in advocatuur. En de serie gaat ook over misbruik. Dus ik heb me verdiept in seksueel misbruik en wat er gebeurt met slachtoffers die daarmee te maken hebben. Ik heb inmiddels best wat verhalen gehoord. Het is allemaal via. Ik heb directe bronnen nodig, iemand die zich durft uit te spreken. Zou je iets kunnen vertellen? Dat hij seks had met studenten voor een beter cijfer. En dat heb je gezien, of? Ik had een 9 voor mijn scriptie. Wat ik misschien wel het leukste vind aan spelen, is dat je de mogelijkheid krijgt om dingen mee te maken, op plekken te komen waar je anders nooit zou komen, dingen die je nooit zou ervaren. Maar ook om je te kunnen verplaatsen in mensen die je misschien anders nooit zou kennen of waar je anders nooit mee in aanraking zou komen. Anouk Bonen. Gefeliciteerd, hoogleraar Hartman. Als ik er zo over nadenk trouwens, dan denk ik ook wel dat het acteren mij heel erg vormt als mens. Omdat ik door dit vak heel erg gedwongen word om me te verplaatsen in anderen. Dus daardoor misschien de wereld ook wel in een breder perspectief kan zien. Ik kan me herinneren dat ik 6 of 7 was en dan was ik altijd tegen mezelf in het Frans aan het praten. En dat was natuurlijk geen Frans, want ik sprak nog geen Frans. Maar er was iets wat me altijd al heeft aangetrokken in de taal. Dus ook toen ik op de middelbare school zat, wist ik van ik ga Frans leren. Dat wil ik heel graag. Dus toen ben ik een jaar naar Marseille geweest om de taal te leren. En sindsdien is er ook een kleine droom ontstaan om ooit in het Frans te kunnen spelen. En dat ik nu een rol mag spelen als Française, dat is toch ook een kleine droom die uitkomt. Die ik al heb sinds heel lang. Jan wil dood. Hij wil uitchecken nu hij nog goed is.
Gaan we dit echt allemaal ineens doen? Is het allemaal normaal ineens? Ik denk dat ik wel al sinds kind heel erg hield van spelen. Alleen ik wist als kind nog niet dat je echt actrice of acteur kon worden. Maar ik kan me wel herinneren dat bijvoorbeeld toen ik vroeger misdienaar was in de kerk in Teuven, dat wat ik daar het meest fantastisch aan vond was dat je dan een kostuum aan mocht en dat het iets heel plechtigs had. En ik kan me herinneren wat ik het allerleukste vond was door die microfoon praten. Dan moest ik voorlezen uit de Bijbel. Maar alleen al het fenomeen dat je door een microfoon praat en dat er dan mensen waren die luisterden, ja, dat vond ik echt fantastisch. Dus ik denk, en vroeger altijd buiten spelen in de wei en dan speelde ik de meest rare verhalen na. Dus ik denk dat dat spelen altijd wel erin heeft gezeten. En toen ik zo, denk 13 jaar was, toen dacht ik dat ik regisseur wilde worden. Dat ik misschien filmregisseur wou worden. En toen is het denk ik begonnen dat ik dacht, oké, als ik dat wil, dan kan ik het best naar toneelles gaan. Want dan weet ik wat dat inhoudt om te spelen. Dus denk ik, als regisseur is dat goed. En toen ging ik zelf toneelles volgen bij Cumulus in Maastricht. Ja, en toen vond ik dat spelen zelf zo leuk dat ik dacht, nee, ik wil niet achter de schermen, ik wil voor de schermen, ik wil zelf spelen. Ja. Je veux bien une tisane, s'il vous plaît. Vous voulez quoi comme tisane? J'ai plusieurs mélanges. Une avec fleur d'oranger, une sans. Oui, c'est bon. Ik merk wel dat naast het spelen van rollen, waarin je altijd dienstbaar bent eigenlijk aan iemand anders zijn verhaal, dat ik ook merk dat ik de urgentie voel om mijn eigen verhalen te vertellen en mijn eigen creaties te maken. En daar ben je ook wel mee bezig, hè? In de vorm van een kunstproject over de burn-out die je 2 jaar geleden had. Ik kan me herinneren dat in die periode, toen ik daarin zat, had ik zelf heel erg de behoefte om herkenning te vinden, visueel, in wat ik doormaakte. Ik zag dan wel de schilderijen van James Ensor. Ik weet niet of je die kent, maar dat zijn een beetje schilderijen met een beetje vertrokken gezichten. Daarin herkende ik mij heel erg, omdat ik het gevoel had dat niks meer op zijn plaats zat bij mij. Het voelde letterlijk alsof ik een beetje uit elkaar was gevallen. En dat gevoel heeft me heel erg geïnspireerd om mijn eigen ervaring visueel te maken in foto- en videomateriaal. Om meer bewustzijn te creëren voor dit soort thema's, voor burn-out, maar ook mentaal welzijn. En om eigenlijk aandacht te vestigen op wat bij ons van binnen afspeelt. Want dat is denk ik heel waardevol als we daar met z'n allen meer bewust van zijn. Ik denk dat die burn-out legt jezelf op een bepaalde manier bloot. Hoe ik het heb ervaren, hè. Het is voor iedereen ook weer anders. Maar ik heb wel ervaren dat het mijzelf meer heeft blootgelegd, waardoor je jezelf ook beter leert kennen. Waardoor ik ook me bewust ben van de verlangens die ik heb, de behoeftes die ik heb. En ja, één daarvan is ook om mijn eigen creaties te maken, mijn eigen verhaal te vertellen.